ik moet al paraden. Wow. Oh. Als je kraag af is. Als je kraag af is. Nee, als je... Oh, mensen maken die aanmoedigingen nog. Kan ik je amper zo branden? Oh, ik zou nog... Weet je wat? Ik begin op avond. Oké. Oké, oh, ze is vandaag daarna het is een mall toe gegaan. Brandon? Ja? Sorry, ik heb de mic. Sommigen is op je grond zetten. Ja, zeker maken we lekker live. Ja, zien we ik heb Ik versta niet. Sta naast me. Ze gaan me met die knie staan. Oh, Oh. Misschien zijn dit iemand nodig. Hij bent wel gemaakt. sta je goed te wisselen wat? Ik zie maar net. Probeer net voor hem te wisselen. En dan weet ik. Jee, wat de hel?